zoals u inmiddels gewend bent, brengen wij met Goedemiddag Limburg Carnaval een beetje in uw huiskamer. Vandaag weer een vol programma, onder andere muziek van Rap zie je. Geen uitzending zonder muziek. En vandaag een bijzondere combinatie, want voorhand Rap zie je, een deel daarvan hij, en John Koenen. Dat is een bijzondere samenwerking. Hoe is dat gekomen? Nou, Vivian, dat is heel raar gegaan eigenlijk. Verzin door de plat. Hè. Ja. John is jaren geleden aangestoken door een akelig virus, het wormvirus. Ja. Ja, dat is ernstige zaak. Ja. En ja, ik ben daardoor aangestoken als jonge rapper, zal ik maar zeggen. En we hebben ons gevangen en we proberen nu eigenlijk samen de lui met de vastelavond te behoeden voor dat akelige biesje. Want ja, reed het eigenlijk niet makkelijk. Want? Nee, dat is natuurlijk nu een doeien. Ja. En je moest denken, dus al het doeiwater, dat gaat dus bij hun in de gang. Hè. Ja. Dus die hebben op dit moment heel erg naad en kaait. Dus dan moeten we toch even proberen een hart onder de riem te steken. Ik heb het al door, dit wordt geen serieus interview. Maar dat is de carnaval toch ook niet voor. Nee. Maar Rapsie kennen we zeker als dialectband, maar net als carnavalsmuziek. Nou nee, we hebben altijd muziek gemaakt die we zelf leuk vinden. En dat is doorgaans popmuziek met dialectrap eigenlijk. En vorig jaar hebben we een liedje gemaakt, een carnavalsliedje, Petik heette dat. Ook in de zoekkoel gestanden. Wel erg leuk. En ja, we hadden gewoon gezegd van, ik kom dit tegen. En ik dacht, ja, ik moet hier met de band. En dat hebben we gedaan. Ja, mooi. Dit jaar, je zegt net Subcool, vorig jaar, dit jaar weer. Ja, zeker. John, jij bent erbij dit jaar? Ik ben erbij, ja. Hartstikke leuk om met te doen, ja. Ja, dat is een van de prachtigste evenementen, denk ik wel. Hè? Zeer zeker. Ja, maar vandaag gaan jullie dan die regenworm doen. De regenworm, ja. De regenworm. Ja. En dat is een beetje om de lui te beschermen. Ja, jawel. En de lui kunnen met hoorsen, hè. Dus als je zegt, hier is de regenworm hoorsen, dan zit hier een ugge. Oké, dus een opdracht. Een opdracht. Ugge. Okay. Nou, hier zijn ze. Ratsie met John Koenen met de regenworm. Hey John, ik maak me zorgen over die worm. Van de worm. Over de worm. Af van de worm. Van de regenworm. Hoi. Sticht de regenworm hoosten. Essen we kroepen in de grond. Zo zonder jasje, zo zonder vestje. Nee, dat is toch niet gezond. Hoe zie verschijnen, daar is het naad. En zie verdwijnen, dan blijft alleen de gaat. Hier sticht de regenworm hoosten. Essen we kroepen in de grond. Zo zonder jasje, zo zonder vestje. Nee, dat is toch niet gezond. Want een worm is altijd naad. In een tequila fles beurt heer zaad. Nu luist op hem, doet die geschaar op hem. Anders is het straks te laat. Dat je kroep onder de drek, zonder een lepje om de nek. Zo wordt ze graag wie van een draak. Nee, dat vind ik echt niet gek. La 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 la. De regenworm hoosten. Essen we kroepen in de grond. Zo zonder jasje, zo zonder vestje. Nee, dat is toch niet gezond. Hoe zie verschijnen, daar is het naad. En zie verdwijnen, en blijft alleen de gaat. Hier sticht de regenworm hoosten. Essen we kroepen in de grond. Zo zonder jasje, zo zonder vestje. Nee, dat is toch niet gezond. Al wat gewiebeld in die go. Jonge club sticht toch nog no. Dadelijk is het tiet en dan krijgt ze speed. Op zijn vijgel met de flow. Dat leven welke hield van bieg. En we verkouden just wie stieg. Dus non de bieg, jong hoogst de lieg. En kroep nog heb hem lieg. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la
dat